Wist je zo'n groot fan? Ja. En hoe ken dat? Nou, dat ik in Friesland ben geboren. En wanneer zit ik in Friesland? Nou, nog net meer. Maar wanneer is dan? In Zweden. Zweden? Ja. Wat was daar? Ben je? En waarom ben je hier nou dan? Om de voetbalwedstrijd te zien. Zo zit er wel een beetje in, hartstikke helemaal. Ja, ik zit hier alles. En wat is nou je favoriete speel? Maak hem vrij. Halt. Wat mijn favoriete speler alweer? De Zweden. Hoe heet hij nou weer? Is toch Engelstein net meer? Oh ja, Engelstein. Engelston? Ja. Omdat hij uit Zweden komt. Ja. En dan maar hopen dat RBC wint, hè? Nee. Hier, Vian. Handtekening? Ja, tuurlijk. Goed gespeeld. Oh, bedankt. Het doelpunt. Oh, bijna. Alsjeblieft. De dobbel? Oh, sorry. Ja, alsjeblieft. Doei hè? Doei. De volle hesten nou al? Van 4. 4. Ja. Ben je er wel tevreden mooi? Ja hoor. En wie staan er nou weer op? Nou, dat weet ik niet. Daarboven ergens. Goed gespeeld. Dankjewel. Ooit een beetje leuk? Ja. Ja, 4 goals hè, dat is lang geleden hè? Ja. Oké, hoi. Hoe weer het? Goed. Ja? Wat was nou het leukst? Nou, dat zijn goalmoois. Dat weet ik gewoon het leukste. Dus ben je tevreden? Ja.